kijken dat we de kuub hebben. De spijker is vervangen door een elastisch hukje. We zullen ze een beetje olie geven. Kijk eens, daar gaan we. Zit er al in. We roepen de moed! De helemaal mee! Dat is nummer 1! En de eerste is kei! Carnaval, Prins Carnaval, dat is een echte kei. Voor wie daar gaat, is de aan de maat. Het is heel los. We gaan nog weer. 1, 2, en de nieuwe Prins Carnaval in ons jubileumjaar is Prins Robbie de Laatste! Carnaval, dat is een echte kei. Het is voor wie daar maakt en de drukken aan de maat. Prins Carnaval, Prins Carnaval, dat is een echte kei. Goedenavond mensen. Wij, Prins Robbie de Eerste, bij de gratie van de Raad van Elf, Prins van Arsen zonder die van Lom en Velden. Eerste punt is min. Groot vorst in de orde van de Arsense kei. Commandeur in de orde van de Hoepap. Bescherm hier van het zwakke geslaag van de keischieterinnekes afkomstig van de Kingstraat. Groot vorst bij de jeugdcommissie van DV Arsen. Grootmeester in de orde van penningmeester van de Wieze Raad van Elf. Ridder in de orde van carnavalsgroep Bout Maf. Bescherm hier van ons keienschieters Kiemcommissie. Ten 11e dat ik het geweldig vind dat ik samen met mijn dans Marietje Eerma in dit jubileumjaar voorop mag gaan. En met de steun van alle keienschieters, keienschieters en keienschieterinnekes moet het lukken om er een geweldig jaar van te maken. Aldus gegeven te Arsen 14 januari 2017, Prins Robbie de Eerste. Let's do the carnival.